Laika is een gezelschap uit Antwerpen. Wij spelen theater voor jong en oud en we doen dat over alle grenzen heen. Maar deze keer spelen we hier in Bokrijk en we noemen onszelf Theater der Zinnen. Dat staat voor de zinnen van tekst. We houden van teksttheater, we houden van goede theaterteksten, we houden van goede boeken. Maar die zinnen staan ook voor de zintuigen. Peter is een geweldige kok die in bepaalde voorstellingen heel lekker eten serveert. En dat geeft onze voorstellingen een heel zintuigelijk karakter. En we zijn eigenlijk heel hard op zoek gegaan ook naar historische informatie over wat dat eten en de wafels, want die zie je heel veel op dat schilderij, zouden kunnen geweest zijn. En op basis van al dat materiaal hebben we nieuwe recepten geschreven. Een soort paradijskoek en klein bier, dat ook het publiek in de voorstelling zal te proeven krijgen. Voorleer we aan de theatervoorstelling begonnen zijn, hebben we heel lang naar het schilderij gekeken. Prachtige schilderij, de strijd tussen carnaval en vasten van Pieter Breugel de Oude. En dan zijn we aan de slag gegaan met al die informatie, met al dat materiaal. Er staat een intrigerende figuur bij de waterput, een meisje, en die heeft een probleem, want haar emmer raakt niet meer helemaal gevuld. En zij zal proberen om alle spelers daarvan te overtuigen. En hun belangrijkste verhaal is natuurlijk de strijd tussen carnaval en vasten, die ook in het schilderij heel mooi vooraan staat. Dat is natuurlijk voor die troep spelers de grote uitdaging. Dat willen zij heel graag doen, dat duel tussen die vette en die magere. Dus we hebben een geweldig team om in alles te voorzien en om van die voorstelling echt een heerlijk spektakel te maken voor jong en oud. En dat gaat heel de zomer spelen, van 11 juli tot 1 september. In openlucht op het plein der Zinnen in Bokrijk.